Dag dames en heren, u kijkt naar het nieuws van dinsdag 4 juni. Kakken stolen meien en een spiereling van kinderliedjes. Onder die titel presenteerde Veldeke Maastricht in een bomvol Centre Ceramiek haar nieuwe uitgave. Het gaat om een boek met 2 cd's met hierop 60 Maastrichtse jeugdliedjes uit het verleden. De uitgave is een initiatief van Jan Gielissen en Tini Fey en is samen met Veldeke Kring Maastricht ontwikkeld. Doel van het boek is om deze historische liedjes te conserveren en door te geven aan de toekomstige generaties. Dit was het nieuws. Na de reclame in de herhaling van Weekendlui een kijkje in de tunnel en een impressie van het feest van de amateurkunsten. Onze programma's kunt u terugzien op rtvmaastricht.nl. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen.